passiebloem is ook rouw, bloemen en coaching. Dus toch wat meer accent op het verlies van een dierbare. Wat doe je? Wat is er anders dan bij een gewoon rouwstukje maken? Joepie, dat is ik ben het allemaal. Ik piebel van het ene naar het andere. Ik gebruik het. Ik ben 20 jaar begeleidster geweest met verstandelijk beperkten. Ik ben 10 jaar peuterleidster geweest. Ik heb natuurlijk al heel veel kindjes en mensen gehad. En door een arbeidsongeval ben ik daarmee moeten stoppen. En ben ik dit begonnen. Juist omdat ik deze doelgroepen gewoon een warm hart toedraag. Omdat ik heel veel gezien heb van dat er dingen gemist worden. En toen zat ik zelf een beetje in de knoei en toen ben ik opleiding florist gaan doen omdat ik blij werd van bloemetjes. En toen dacht ik, oké, nu heb ik zoveel, ik heb de bloemetjes, ik heb dit, ik heb dat. En toen dacht ik, kan ik dat niet combineren? En op dat moment had ik een coach van het UWV en die zei, het is een geweldig plan, ga het maar uitwerken. En zo is het gekomen. En zo heb je voor jezelf van de nood een deugd gemaakt. Bij het maken van rouwstukken begrijp ik dat de mensen zelf de bloemetjes uitzoeken, zelf de kleurtjes. Maar je werkt ook met de bloemen van het seizoen. Ik zie hier op tafel frisrode tulpen staan, maar ik zie ook een bloem die duidelijk in zijn winterstatus is. De hortensia die uitgebloeid is. Ja, ik werk heel graag met elementen van de natuur. Je ziet mij ook heel vaak langs de kant van de weg lopen, grassen plukken, bloemetjes plukken, takken verzamelen. En dat vind ik het mooiste om daar iets mee te maken. En dat prikkelt heel erg mijn eigen creativiteit. En dat vind ik ook het allerleukste. En dan, als ik iets natuurlijk zomaar maak, dan kan ik me helemaal de vrije loop laten. Maar als ik iets voor iemand maak, dan vraag ik natuurlijk ook van waar houdt die persoon van? Of wat wil je dan? Of waar kan ik jou extra blij mee maken? Dat. Maar ik gebruik eigenlijk altijd wel elementen uit de natuur. Ja, dat is echt wel, omdat ik het zelf het allermooiste vind. De natuur, emotie. Mensen, kinderen, mensen met een beperking. Wat is voor jou de passiebloem? De passiebloem is voor mij een soort van thuiskomen eigenlijk. En de plek waar ik me echt gewaardeerd en geliefd voel. Hier voel je je thuis. En thuis betekent lekker op je gemak zitten, geaccepteerd worden. Ik loop even naar je toe, dat is iets makkelijker met de microfoon. Ik maak hier allerlei creatieve dingetjes. Ja, meestal op thema. Creatieve dingetjes met een bepaald thema. Wat moet ik me voorstellen bij zo'n thema? Nou, bijvoorbeeld van de zomer ik iets mee een houten bord, plank gemaakt met een soort schelpjes eraan en dan een tekst erop geplakt die voor mij dan fijn is, zeg maar. Nou ben ik natuurlijk benieuwd naar die tekst, hè? Ja, ik ben tevreden als het leven heel klein en simpel is. Waar Kathleen en Eelco komen vaak op een zaterdagmiddag en dan hebben we hier een creatief groepje. En dan verzin ik een thema, Kathleen noemt een mooi thema. En die middagen dan knutselen we. Dus, het creatief bezig zijn is heel erg ontspannend voor onze geest en voor ons lijf. En dat is waardevol. En het mooie is, als we dan zo'n groepje dames hebben en Eelco sluit daar helemaal bij aan. Juist door verdriet te delen kan je het helen. Door verdriet te delen kun je het helen. Dit is een hele mooie uitspraak.
Eelco, jij bent bezig met kleurtjes. Ik zie nou groen en blauw. Wat ben je aan het doen? Het lijkt of je iets zit te schrijven, maar ik kan het niet lezen. Maar jij kunt er iets over vertellen, denk ik. Ja, dit is zeg maar, ik zeg het leven is een puzzel. Je wordt gebroken en je kan het helen. Dat is ook wel wat je leert. Inderdaad ook door rouw en door dingen te doen kan je ook wel weer sterker eruit komen. Het is eigenlijk een soort hulp. Een puzzel is iets wat gebroken is en wat je kunt helen. Dit is wel een middag vol wijsheden. Ja. Het gevoel hebt dat ze niet zo goed naar je luisteren. Dat je dat moeilijk vindt. En hoe komt dat je dat gevoel hebt? Omdat ik me dan niet gehoord voel, niet serieus genomen voel. En komt dat bijvoorbeeld doordat je in een rolstoel zit? Dat ze denken dat ik niet helemaal goed in de bovenkamer ben. Niet goed in je bol hebt. Ja. Dan ervaar je letterlijk dat mensen over je heen kijken waarschijnlijk. Ja, dat klopt. Ja. Alsof ik er niet bij hoor, inderdaad. Ja. Ja. En hier kun je dan dat gevoel een beetje kwijt. Hier kun je erover praten en hier kun je creatief daarover uiten. Ja, je had het echt heel goed. Ja. Ja. Gewoon steekwoorden, oordelen, dat vind ik ook samen met ook als je in de rolstoel zit. En stel dat jij elkaar buiten tegen, dat je dat aan mij gaat vragen van wat heeft hè? Ja. Je gaat toch met haar praten, dat vind ik ook het niet moeten oordelen, dat vind ik ook wel, Ook vragen zie ik staan. Ja. En verlies. Ja. Ja, even kijken. Een relatie. Een relatie. We hebben het met Eelco en Kathleen gehad over wat ze hier doen, ook over gevoel. Het was voor jullie allebei heel spannend om mee te werken aan deze opnames. Hoe voelen jullie je nu? Ja, ik vind het toch wel goed dat ik het toch heb gedaan. Ja, toch wel trots op. En daar mag je trots op zijn ook. Ja. Eelco, hoe voel jij je nu? Ja, ik vind het toch wel leuk dat het zo kan. Dat het er ook wel aandacht voor is inderdaad. Ja, het is toch wel, als je wat hebt, toch wel lastig om inderdaad, dat het ook zo kan. Ja. 2 tevreden mensen. Kathleen, Eelco, bedankt voor dit interview.